vanavond een BV barbecue gehad. Het was een hele fijne avond. Enthousiaste mensen. En we hebben dat gedaan om de zomer af te sluiten, om te vieren dat we bijna een jaar open zijn. Welkom op Ilse Mysteries. Zo dadelijk krijgen jullie allemaal een tablet van mij. U draait deze gewoon naar u toe. Dan gaat het scherm naar de juiste kant. Ah, u komt voor het bezoek. Bent u er klaar voor? Volg me dan. Ontroerd. Vooral ook, ik vond het mystiek. De combinatie van de muziek die je op je hoofdtelefoon krijgt, de nachtuilen die je hoort, de muziek. Ik heb niet te veel naar de iPad gekeken. Vooral ook de omgeving rond mij laten binnenkomen. En ik zat echt in een andere wereld. Aldenbize wordt ook het Petit Versailles genoemd. Hè? Het is één van de grootste kastelen in België. En nu heb je ook echt zo de gelegenheid om dat hele parcours af te leggen. Mijn ouders waren hier. Ik heb de liefde voor kastelen echt doorgekregen van mijn papa, die hier ook zijn 81ste verjaardag heeft mogen vieren. Hij zei nu daarnet van, ik heb nu al veel gezien in mijn lange leven, maar dit is toch wel echt de mooiste avond die ik heb gehad. En ook auditief was het een pareltje. Er is heel veel tijd gestoken in de klankband, dat merkte ik ook. Want het klonk echt heel goed, stemmen waren heel warm, heel aangenaam om naar te luisteren. En ja, dat maakt dat je zo mee in het verhaal stapt. Dus eigenlijk zit je gewoon in het scenario en je loopt gewoon achter het hoofdpersonage en het gebeurt allemaal rondom je. Dus het verwachten, omdat ze zeiden van ja, je moet dit doen en je moet dat doen. En je dacht, oh, wat gaat dat hier allemaal zijn? Maar van het moment dat je Jan de Klerk ziet, ja, dan wijst het zichzelf allemaal uit. Dus hij neemt je echt mee in een verhaal. Je staat gewoon in een decor, het is enorm indrukwekkend. Ja, ik vind het zeker een aanrader. Zelfs voor kinderen, want er waren vandaag ook kinderen. Die zijn misschien niet helemaal mee met het verhaal, maar die zijn wel aan het genieten van het spektakel, de lichtshow en het iPad-gegeven en de muziek. Het is mysterieus. Het was een hele leuke wandeling en Jan de Klerk is een heel goede acteur, toch? En zij houdt van alles wat spannend is en het was heel spannend. Het is leerrijk, het is vindingrijk, het is met een hoofdtelefoon. Ik als DJ, dat is echt tof, dat is top. En de technologie daarbij ook zo, de belichtingen zo, is echt heel mooi om mee te maken, echt. Ik als Limburger ben echt fier, hè. Dat is ook Limburg hier. En ja, je moet dat gewoon komen meemaken. Ik wil er eigenlijk ook niet te veel over vertellen. Je moet dat gewoon voelen, meegemaakt hebben, gezien hebben en daar hebben ingezeten. Je moet het gewoon doen. Ja. Build the mysteries. Mensen die het nog helemaal bij doen, we zijn nog open tot en met 3 september. En dan gaan we opnieuw op begin oktober voor de komende 5 jaar nog.